Welkom allemaal. Ik kreeg voor vandaag door om een Keltisch kruis te doen met de Sacred Destiny Oracle en de Light Seers Tarot. Ik hoop dat alles goed en wel met je gaat, dat je gezond mag zijn en gelukkig. Allereerst wil ik jullie bedanken voor de vele likes, jullie steun op dit kanaal, de vele liefdevolle warme berichten, de vele nieuwe abonnees, de donaties, vele verzoeken voor privé reading, coaching, begeleiding, rijke healingen. Dank je wel daarvoor. En natuurlijk ook voor de verlengingen. Ik wil ook graag alle mensen bedanken die mij vanaf het begin af aan al hebben ondersteund bij de groei van dit kanaal. En er nu nog altijd bij zijn. Dank je wel. Waardeer ik enorm. Jullie hebben altijd het vertrouwen in mij gehad. En nog. Alle nieuwe kijkers, wees van harte welkom. Kijk eventjes of het resoneert. Vaak helpt het als je je abonneert. Want er zit namelijk jouw energie in het kanaal. Bovendien, als je op het belletje klikt, hoef je ook niks meer te missen. Ik maak meerdere readings op een dag. Werk ook in het weekend, dus dan ben je helemaal up-to-date. Neem ook een kijkje op Philomena Tarot. Dat is een Engelstalig, dat is een nieuw kanaal, ook van Tarot. Dus als je geen genoeg kunt krijgen, heb je daar ook nog extra readingen. Weliswaar in het Engels, maar goed, de meeste van jullie kunnen dat wel verstaan. En ik zou het heel erg waarderen als je dat kanaal zou willen ondersteunen qua groei. Dus je mag liken, delen en je mag natuurlijk heel graag ook jezelf daarop abonneren. Angels, archangels, spirit guides, ancestors. Wat mag ik weten voor het collectief voor vandaag? Twee kaarten mag ik trekken. Security, dus ja, je wil veiligheid. Je bent op zoek naar veiligheid, geborgenheid. Het kan zijn dat je dat nu, dat er in het verleden, dat je die zekerheid, die veiligheid nooit hebt gevoeld. En dat je dat nu aan het healen bent. Dat is op een of andere manier getriggerd. Hè? Je ziet dat vlammetje. En je moet daar wat mee. Het kan zijn dat dat heel diep teruggaat naar innerlijk kind. Misschien ben je nooit geliefd geweest door je ouders. Misschien ben je vaak op school heel veel gepest geweest. Of anderszins je nooit voldoende of geliefd gevoeld. Misschien omdat er een ouder niet aanwezig was, bijvoorbeeld in een bepaalde connectie. Je hebt dat altijd heel diep weggedrukt. Je hebt dat jarenlang als wond meegedragen. Het kan goed zijn dat je daarom ook altijd maar geliefd wilde worden door alles en iedereen. Omdat je dat altijd gemist hebt in die jonge jaren. En ik heb het gevoel dat je daar nu hard mee aan de slag bent. Of dit is een signaaltje als je dit ziet. Dat je weet dat je daarmee aan de slag mag gaan. Gevoel van geborgenheid en veiligheid. Als je daarmee aan de slag gaat, dan ga je veel meer innerlijke rust krijgen. Kom je meer en meer in balans. Kan het goed zijn dat je dus geen terugval meer krijgt in toxiciteiten. Sommige mensen die vielen terug later vroeg. Na een dieet of goede gewoontes te hebben opgepakt. Dus dat kan zijn dat je bijvoorbeeld bent gaan stoppen met roken, of bent gaan sporten, of gezond bent gaan eten, of meer balans, meer zelfliefde. En dat je toch iedere keer die terugval kreeg. Mijn keelchakra gaat nu helemaal dicht. Voor de meeste van jullie vinden jullie dat heel erg moeilijk om erover te praten. Je wil altijd krachtig en sterk zijn naar de buitenwereld toe. Altijd die helpende hand aan een ander bieden. En zelf nooit jouw pijn en jouw zwaktes durven laten zien. Misschien is dat altijd wel gezegd tegen je dat dat een zwakte van je is. Dus het kan zijn dat je op dit moment heel veel onrust in jezelf voelt. Misschien ben je dat niet bewust. Ik heb het gevoel dat je jezelf ook bezighoudt. Dat kan met van alles zijn om je af te leiden voor sommigen die
dit nog niet durven of willen aankijken, nog niet durven willen healen. En voor anderen ben je het mondjesmaat aan het healen, maar hier en daar zoek je toch je toevlucht in bijvoorbeeld het kan van alles zijn. Heel veel tv-series kijken achter elkaar. Of anderszins jezelf afleiden. Om niet dat gevoel te voelen. Toch is het noodzakelijk dat je het gaat helen. Want dan gaat het je heel veel rust brengen. Het brengt je bovendien in balans. Betekent dus als je nu iets aan gaat pakken. Hey, of dat nu een dieet is, of dat nu een balans is, of wat dan ook in je leven. Balans, goede balans tussen zelfliefde en werk. Of gezonde voeding, gezonde beweging. Minder roken, minder drinken. Dan behoud je ook die balans, omdat je die balans namelijk dan ook in jezelf teruggevonden hebt. En je hebt dan ook niet meer het gevoel dat je dat door, als het weer getriggerd wordt, die pijnen van vroeger. Dus als je niet gewenst bent, als je afgewezen voelt. En dat kan op allerlei manieren, hoeft niet alleen in de liefde te zijn. Maar het kan ook natuurlijk als jij een afwijzing krijgt. Bijvoorbeeld omdat je geen uitnodiging krijgt voor een gesprek, voor een sollicitatie. Of als vrienden worden uitgenodigd op een feestje en jij wordt niet uitgenodigd. Dat soort dingen kun je allemaal triggeren en je weer terug uit balans brengen. En dat heeft allemaal met die zelfliefde te maken die jij vroeger, of ja, die liefde die jij vroeger gemist hebt bij één of bij de ouders. Dus probeer te helen, zodat die innerlijke rust kan terugkomen. Dan kom je beter in de flow. En ik heb het gevoel, als je eenmaal die balans gevonden hebt, dat je leven dan een hele andere draai gaat krijgen. Meer in de flow. Dus niet alleen met jezelf, wat ik zeg, geen terugval meer hebben, maar dingen in balans kunnen houden. En je trekt dan ook andere partners aan, andere werksituaties, andere collega's. Maar ook komt je financiële stabiliteit, die komt in de flow. Het kan goed zijn dat het nu met pieken en dalen gaat. Dus dat het goed gaat totdat je ergens getriggerd wordt. En of je dat nu bewust bent of niet, hè, dan ebt het helemaal weg. En vervolgens als jij dan weer gaat helen en terug gaat werken aan jezelf. En dat vertrouwen komt weer terug. Dat het dan weer omhoog piekt. En ik denk dat het beste is dat je dit hoofdstuk gewoon helemaal doorloopt. Zodat je die balans gaat krijgen. En ook kunt vasthouden. Keltisch kruis. Onderaan het dek hebben wij die vier van munten. Wat hebben we dan nog meer? In het hart van de reading de krachtkaart. De torenkaart, de koning van munten, de zes van zwaarden, de vijf van zwaarden, de twee van zwaarden, heel veel in het hoofd. De zes van staven, de duivelkaart, de schildknaap van munten en de oordeelkaart. Wat mogen wij nog meer weten? De acht van zwaarden, de koning van staven. De transformatiekaart, de doodkaart en dan komt daar de keizerkaart. Dus dat is heel erg goed, want die brengt jou die zes van munten. En dat doe je gewoon helemaal zelf. Eens even kijken dat jullie het allemaal kunnen zien. Of zoveel mogelijk in ieder geval. Ik hoop niet, blijf je stil. Ja, dat het niet verder zakt. Het kan goed zijn dat je dit heel lang vastgehouden hebt, die pijn. En nog gevoel van
Die liefde die je nooit gehad hebt, die je altijd gehunkerd hebt, dat je nooit voldoende was. En misschien heb je daar ook niet vaak met iemand over gepraat, misschien helemaal niet over gepraat. Hè, die zekerheid buiten jezelf zoeken, die bevestiging buiten jezelf zoeken. En nu je hand in eigen boezem steken en dit gaan leren healen. Zodat je ook open staat voor die liefde te mogen ontvangen. Wat je nu aantrekt, dat zullen misschien wel mensen zijn die eigenlijk alleen maar van je nemen. Omdat jij namelijk altijd te veel geeft. Omdat je maar hunkert naar dat gat te dichten. En als jij dat gat in jezelf gedicht hebt, zal ik maar zeggen. En als die zelfliefde helemaal op peil is, dan ga jij vanzelf ook andere mensen aantrekken. Dus geen dominante managers meer, geen dominante baas of bazinnen, geen dominante partners of mensen die je manipuleren in vriendenkringen. Maar mensen die ook teruggeven, omdat je daar zelf dan namelijk ook voor open staat. En dat is nu niet het geval. Of voor sommigen ben je al aan het werk en ben je bijna zover. Zoals ik al zei, je hebt daar heel veel kracht voor nodig. Heel veel doorzettingsvermogen. Want het zit heel diep. Het heeft met de kindtijd te maken. En misschien ook wel met vorige levens. Het kan ook zijn dat het getriggerd is de afgelopen keer door een leeuw specifiek. Iemand die jou afgewezen heeft of een situatie waarbij je voelde dat je telkens werd afgewezen. Wat ik zeg, dat kan werkgerelateerd zijn in een vriendschap, in een relatie, in een vriendenkring die je bijvoorbeeld nu niet meer ziet, terwijl je had verwacht misschien. Nu dat alles weer zijn gangetje gaat om daar weer terug je veiligheid te vinden. Et cetera, et cetera. Kan van alles zijn. Maar je vindt meer en meer kracht als je dus in meditatie gaat. Hou daar rekening mee. Dat is die zekerheid die je gaat vinden in jezelf, die je zo hard nodig hebt. Wat het blokkeert is de torenmoment. Dat is dus je angsten. Ik heb het gevoel dat je dus getriggerd bent door een leeuw specifiek. En dit was nodig. Dit was het goddelijke universum heeft dat in de hand gehad. Vandaar ook die toren. Je moest dit gaan aankijken. Kaart 17. 16 is 7. Dus dat is het goddelijke universum. En dat alleen maar omdat je jezelf dan gaat helen. En dan kan je de boel transformeren met al deze mooie vlinders. Ja, je ziet ook die eekhoorn, die schrikt ervan, die was eikeltjes aan het verzamelen, die was bezig met zijn zekerheid, winterslaap, dan eikeltjes verzamelen, want dan heb je genoeg. Je was bezig misschien met je werk of ergens op gefocust en ineens kwam daar die trigger door een situatie of door een persoon. En heb je nu ook misschien het gevoel dat je moet terugtrekken, dat je moet gaan helen. Je hebt even geen behoefte aan anderen in gezelschappen zijn, vrolijk uit te gaan. Maar je trekt je helemaal terug. En wat ik zeg, het kan zijn dat je dan op de bank zit en naar de televisie kijkt, naar wat series, binge-watching of anderszins dat je je terugtrekt. Of dat je juist behoefte hebt om wandelingen in de natuur te maken, jezelf te gronden, te in gebed te gaan of te mediteren. Maar in ieder geval, je voelt duidelijk dat er iets getriggerd is, want je hebt je niet voor niks teruggetrokken. En dat betekent dat je iets mag gaan aankijken. Met de koning van munten in het verleden was jij voornamelijk bezig met je stabiliteit. Dus je had je focus op het werk of iets wat jou
het gevoel van veiligheid gaf. Daar was je op gefocust. Het kan ook zijn dat je gefocust was op een persoon waarbij je je veilig voelde. En het kan zijn dat dat tegen is gevallen. Dus het kan zijn dat die persoon jou heeft getriggerd, waardoor je dus nu niet meer dat veilige gevoel hebt. Het kan ook zijn een situatie, wat ik al zei, dat je op meerdere functies hebt gesolliciteerd, omdat jij afwijzing op afwijzing krijgt. Dat heeft er allemaal mee te maken. Of wat ik zeg van een uitnodiging en jij wordt niet uitgenodigd, dat heeft er allemaal mee te maken dat jij dus getriggerd wordt om die zelfliefde, want hij heeft een groene trui aan, dat is de hartchakra kleur, om dat aan te gaan kijken. Om dat eindelijk aan te gaan kijken, want je hebt dat al die tijd maar voor je uitgeschoven. Ik zie hier met de zes van zwaarden in het korte verleden, dat jij ergens vertrokken bent. Dus het kan zijn dat een relatie niet liep zoals je had gewenst, terwijl je daar heel veel liefde in hebt gestoken met deze zes. Je voelt je alleen verdrietig, kan een trigger geweest zijn. Kan ook zijn dat je je werk kwijt bent geraakt, dat je daardoor afgewezen voelt. Het kan zijn dat je in een bepaalde vriendenkring niet meer wordt geaccepteerd. Het kan zijn dat je op een ander vlak jezelf afgewezen voelt. En dat is die trigger geweest voor jou. Kijk maar, al die kraaien hier en in dit deck zijn die kraaien dus die gedachtes om jou te triggeren om uiteindelijk dit innerlijk kindwerk te gaan doen, omdat daar nog een pijnstuk zit. Ik zie dat je die zekerheid wilt hebben, dat je al misschien bezig bent met jezelf te gronden, met de basischakra kleur. Ze heeft daar een sjaal van om. Dus misschien doe je al wat meditatie, grondwerk of gebed, om toch langzaam terug die stabiliteit te voelen. En uiteindelijk dit toch aan te gaan pakken. Waarom deze reading? Nou, de vijf van zwaarden. Je zit gewoon te veel in het hoofd. Je merkt dat je opgejaagd bent. Je merkt dat je geen rust in je hoofd hebt. Vandaar ook misschien dat je jezelf afleidt. Afleidt met, wat ik zei, tv-series kijken, terugtrekken. Misschien heel veel aan zelfhealing doet, naar hoge frequentie muziek luistert, rijke healingen doet of laat doen. Of dat je in meditatie of gebed gaat om maar die rust te kunnen vinden. Maar die rust ga je pas vinden als je echt door die diepe gewortelde leegte heen raakt. En je hebt dit, zoals ik al zei, al een heel poosje voor jezelf uitgeduwd. Je wilde het niet zien. Het kan zijn dat je angst had om het onder ogen te komen. Misschien was je het niet bewust. Zat het zo diep geworteld. En het is nu tijd om het aan te kijken. Wees niet bang, je zult uiteindelijk de boel gaan overwinnen, hoe diep je ook moet gaan met dit schaduwwerk. Je zal uiteindelijk die zelfliefde vinden en dan zal je zien dat je in een hele andere energie terechtkomt. Een energie van victorie, dus dan ga je wel ineens die baan aantrekken. Dan ga je wel ineens mensen aantrekken die ook jou energie geven. Dan ga je wel de juiste liefde aantrekken. Dan gaat wel dat wat je aanpakt succesvol zijn of financiële zekerheid bieden. Wat de grootste uitdaging voor jou is, dat is die angsten. Het kan zijn dat je ook bang bent om in sommige situaties controle los te laten, omdat je heel vaak door mensen of situaties gemanipuleerd bent. Het kan een partner geweest zijn, maar ook
een werkgever, collega's die je pesten op school, whatever. Als je goed terugkijkt, zie je daar gewoon een rode lijn in. Gevoel altijd maar voor jezelf te moeten opkomen en niet begrepen worden, krijg ik ook door. Nou, je gaat dus, omdat je het aan het helen bent, ga je daar een heel nieuw begin in maken met de schildknaap. Je ziet dat je daar ook je balans terug in vindt, want ze staat op één been. Nou, de kleur van de solar plexus, die staat voor onder andere zelfzekerheid, doorzettingsvermogen, daadkracht, zelfliefde. Dus heel mooi. En je zult zien ook dat je dan gaat, dat je door een wedergeboorte heen gaat en dat je dus verhoogt in frequentie. Dus je zult er nog even, voor sommigen is dit iets wat nu getriggerd is, dus waar je dus doorheen moet. Voor anderen zit je er middenin en voor sommigen die zitten al in die 8, dus die, je zit al bijna richting 9 en 10 om het te gaan afsluiten. Hè? Duidelijk die spiegel die het een en ander bij jou getriggerd heeft, zodat je dit dus gaat oppakken. Je hebt het gewoon te vaak en te lang uitgesteld. Je was misschien een beetje laf om dit aan te kijken, maar weet uiteindelijk dat dit is om jou terug in je kracht te krijgen, dat jij gegrond bent, dat jij durft op te komen voor jezelf en dat je het ook waard bent en dat je dat ook voelt. Dus wat ik al zeg, van je gaat uiteindelijk door die transformatie heen richting wedergeboorte om jou in balans te brengen. Kaart 13 maakt 4, 4 is balans. Dan kan je terug jouw verantwoordelijkheid nemen in je leven. Dan sta je ook sterk. Je weet wat je waard bent. Je laat je niet meer piepelen door anderen. En je trekt dan ook de juiste partner aan of de mensen om de juiste frequentie ook gaat. Op zakelijk vlak gaat het je voor de wind, daar waar je voor wil gaan, of dat nu een nieuwe baan is, een functieuitbreiding of je eigen zaak. Dat komt allemaal terug in balans, dat zie je heel goed. Want iedere zet die jij zet met dit schaakstuk, die wordt begeleid door het universum, door het goddelijke. En uiteindelijk komt dus die balans en die liefde, het nummer 6, liefde, zelfliefde en balans, komt terug in je leven. En wat ik al net zij wordt nu bevestigd, dat zei ik nog met deze kaart. Je gaat geen terugval meer krijgen. Je blijft, als je dit geheeld hebt, blijf je in balans. Vandaar ook het infinity teken hier. Geen terugval meer. Juiste partners, juiste vrienden. Op het juiste pad. Werk wat bij je past met leuke bazen of managers. En dat wil je. Je wil graag die stabiliteit, maar ook vooral het behouden van die stabiliteit. Ik ga nog verder de verdieping in. Dat kan je kijken in de verlenging. En anders dan zie ik je bij een volgende reading. Vergeet niet te liken, te delen als je denkt dat je iemand ermee kunt helpen. Of jezelf te abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. Heel veel liefde en licht. Namaste.